Er is 15 jaar over gepraat en nu gaat er ineens een streep door de plannen voor een aanlegsteiger voor cruiseschepen in Tholen. Te veel Tholenaren willen die cruiseschepen niet en daar is naar geluisterd. En verder in deze Zeeland nu. Man opgepakt na brand. Een eeuwenoude boerderij leeft weer. Goedenavond. Er komt toch geen aanlegsteiger voor cruiseschepen in Tholen. Het dagelijks gemeentebestuur trekt de stekker uit het plan nog voordat de gemeenteraad erover heeft kunnen beslissen. Hardnekkige struikelpunten bleven de zorgen over de zondagsrust en de gevolgen voor de scouting. Je moet goed luisteren naar wat er leeft in de samenleving. En als je concludeert tijdens gesprekken dat draagvlak, maatschappelijk draagvlak, dat het ontbreekt in je gemeente, zeker rondom het gebied van de haven van Tholen, ja, dan moet je het besluit nemen om de raad voor te stellen om de steiger niet te gaan realiseren. Kijk, de zondagsrust die heeft ook meegespeeld, daar hebben we het in de raad ook over gehad. Onderzoek het nou goed juridisch hoe sterk dat het is. Dat kun je niet helemaal 100% kun je dat dichttimmeren of die rust garanderen daarbij. Dat is een risico, dus dat heeft meegespeeld. En een kantelpunt voor mij persoonlijk waren de open en transparante en eerlijke gesprekken met de scouting. Waarbij we gekeken hebben van hoe kunnen we het beste van twee werelden kunnen we bereiken. Ja, dat ik een keer ook informeel tegen een college heb gezegd van jongens, dit gaat wel heel erg lastig worden om hieruit te komen. Want de scouting gaat gewoon beperkt worden in haar manier om jongeren te leren zeilen. Tot slot staat hier een teleurgesteld man. Ja, want je werkt er 15 jaar aan, maar ook dat is besturen. Je moet een echte rug hebben, je moet daarin doorgaan. En nogmaals, het gaat er niet om dat ik later tegen mijn kleinkind kan zeggen van ik heb dat of dat gerealiseerd. Het gaat om het algemeen belang van Tholen. Verslaggever Mark van Dam is in Tholen. Mark, ja, het gaat Hommel duidelijk niet in de koude kleren zitten. Nee, dat is duidelijk te zien. Het is ook een dossier waar ze lang aan gesleurd hebben. Het college wilde het heel erg graag. Hommel zelf, deze wethouder, wilde het heel erg graag. En met zijn voorganger is er wel 15 jaar aan gewerkt. Dus dat betekent dat er aan deze beslissing heel wat vooraf is gegaan. Ze zagen het al helemaal voor zich op Tholen. Grote schepen die aanleggen met honderden passagiers, die staan te popelen om hun geld uit te geven. Want de markt voor riviercruises is een groeimarkt. De luxere riviercruises zijn met name populair onder bemiddelde Amerikanen en Canadezen met een gemiddelde leeftijd van 60 jaar. En die passagiers gaan graag op excursie en geven gemiddeld €25 per dagdeel uit. Kassa voor de winkeliers, kunstenaars en de horeca op Tholen. Maar er was ook verzet van de scouting, de watersportvereniging, omwonenden en heemkundigen. Die zagen de nieuwe steiger en de bijbehorende drukte niet zitten. Wij denken dat hebben we ook overigens op andere plekken hebben we dat onderzocht, dat het waarschijnlijk heel lastig is om hier een verdienmodel uit te halen. Ja, Mark, in hoeverre heeft dat laatste nog meegespeeld? Het feit of er nou wel of niet veel geld mee te verdienen valt met toeristen van cruiseschepen? Is het niet over gegaan. Er was wel duidelijk een berekening gemaakt. En het zogeheten break-even point. Dat je het geen geld meer zou kosten en geen geld meer zou opbrengen voor de gemeente. De investeringen was in ieder geval bij 191 van die riviercruiseschepen per jaar. 6 rederijen hadden concrete belangstelling getoond. En als die dat inderdaad hadden uitgevoerd, dan was dat 191. Het aantal was helemaal niet zo gek geweest, zei de wethouder. Dan was het zeker realistisch geweest. Dus ja, op dat vlak heeft dat geen rol gespeeld. Dankjewel, Mark. Een woningbrand vanmorgen in Middelburg in de Magistraatwijk. Vlak na de brand is een man gearresteerd. De brand brak uit tegen 10:00 in een woning aan de Baljuwlaan. Er waren geen mensen meer in het huis, maar er is wel een hond gered. En buren moesten uit voorzorg hun woning uit. Terwijl de brand nog woedde, werd er in de straat een 59-jarige man opgepakt door de politie. Of hij voor brandstichting is aangehouden of voor iets anders is nog niet bekendgemaakt. Deze vrouw zat niet te zonnen op het strand, maar zat vast in drijfzand langs de Westerschelde bij Hoofdplaat. Hulpdiensten moesten eraan te pas komen om haar te bevrijden. Ze bleef ongedeerd.
Het is niet de eerste keer dat op deze locatie iemand in drijfzand terechtkwam. Ongeveer een jaar geleden moest de brandweer ook al een man bevrijden, ook ter hoogte van de inlaag. Middelburg is op zoek naar woonruimte voor 500 extra studenten. Het liefst in een campus of in bestaande woningen, maar als het moet bouwt Middelburg nieuwe huizen erbij. Op dit moment wonen er rond de 1000 studenten van de HZ en UCR in de stad. Over 5 jaar moeten dat 1500 studenten zijn. Middelburg wil dé onderwijsstad van Zeeland worden. Goed leren doe je het beste op een gevulde maag. Daarom doen dit schooljaar meer dan 50 Zeeuwse scholen mee aan het programma Schoolmaaltijden van het Rijk. Daarmee kunnen de scholen gratis maaltijden of andere voedselsteun aanbieden aan leerlingen uit gezinnen met een laag inkomen. Niet alle leerlingen krijgen van huis uit voldoende eten mee om de schooldag goed door te komen. In Zeeland gaat het naar schatting om 5000 leerlingen die 's ochtends en 's middags te weinig eten krijgen. En dat is zo'n 11% van alle Zeeuwse scholieren. Met geld van het Rijk is er daarom dit jaar dit schoolmaaltijdenproject van start gegaan. Leerlingen kunnen op school een ontbijt en of een lunch krijgen, of de ouders krijgen een speciale boodschappenkaart waarmee ze in de winkel eten kunnen kopen. Stedelijke scholengemeenschap Nehalenia uit Middelburg heeft ook subsidie gekregen en gebruikt het geld voor diverse doeleinden, waaronder een gezamenlijk ontbijt. We vinden een ontbijt superbelangrijk voor onze leerlingen, omdat je met een ontbijt goed begint en je daarmee een lekkere basis legt en je de dag op school ook goed kan beginnen om te leren en te presteren, maar je daarmee ook lekker in je vel zit. Geen regelmatige voeding kan uiteindelijk leiden tot bijvoorbeeld duizeligheid of dat je hoofdpijn krijgt of het verergeren van groeipijnen. Op lange termijn kan het ook gevolgen hebben voor de kinderen en de jongeren. Zo kunnen cijfers bijvoorbeeld achteruit gaan omdat ze verminderde focus hebben en dus ook hun welbevinden in gedrang kan komen. Maar je kunt ook denken aan de gevolgen zoals overgewicht, diabetes en hoge bloeddruk. Maar ook overgewicht kan leiden tot het gevolg dat er gepest gaat worden en dat hun zelfbeeld minder zal zijn. De scholen krijgen €9 per leerling per week en ze mogen zelf kiezen hoe ze dat besteden. We zetten de subsidie nu in dat leerlingen zich kunnen aanmelden om gratis broodjes af te halen in de kantine. Daar hebben we nu ongeveer tussen de 40 en 50 aanmeldingen voor. Maar daarnaast delen we ook gratis fruit en verantwoorde tussendoortjes uit in de pauzes. En dat is dan voor alle leerlingen. Een school heeft volgens Bezuin namelijk een voorbeeldfunctie naar alle leerlingen en ze willen dat ook op het gebied van gezonde voeding uitdragen. Goed voorbeeld doet goed volgen. En als jij gratis fruit uitdeelt, dan zien we dat alle leerlingen eigenlijk wel gratis fruit pakken. Ondanks dat het niet nodig zou moeten zijn, is Van den Berg blij met dit initiatief en het feit dat zoveel Zeeuwse scholen zich hebben aangemeld. Het zorgt er juist voor dat deze kwetsbare groep extra aandacht krijgt en dat de gezondheidsachterstanden in deze groep aangepakt worden en deze kinderen niet met een lege maag op school zitten. Maar uiteindelijk, in een ideale wereld, zou je willen dat alle kinderen op school een gezonde lunch aangeboden krijgen. Dus dat er geen verschil meer is tussen de jongeren en dat je uiteindelijk een aanpak hebt zoals gezonde school van de toekomst, waarin elk kind gelijk is en iedereen een recht heeft op een gezonde lunch. Een eeuwenoude boerderij in Ellewoudsdijk weer tot leven wekken. Dat heeft de schoondochter van de huidige bewoners van de boerderij geprobeerd te doen door een audiotour te maken over de geschiedenis van het Rijksmonument. Welkom op Boerderij Zorgwijk. Leuk dat je er bent. In ongeveer 20 minuten lopen we over het erf en hoor je hoe het leven er hier in de vorige eeuw aan toe ging. Als je hier bent op deze plek, dan denk je gewoon van, oh ja, dat is een mooie plek. Maar als je de verhalen hoort van Clausine, hoe het hier was voor haar moeder om hier te wonen en te werken, ook in de tijden van de Tweede Wereldoorlog en de watersnood, dan denk je, hier zitten verhalen achter en die zie je niet meer. Maar door een audiotour, door de verhalen en door alle geluiden, komt het helemaal tot leven. En dan waan je je weer even in de jaren 30 en 40 van de vorige eeuw. Hier leefden de varkens en 1 keer per jaar in het najaar was het tijd voor de slacht. Gisteren kwam Lau langs, de man van mijn zuster, die als slachter is. Hij liep het padje op met zijn pistool en zijn messen en de varkens begonnen te gillen. Het zijn verhalen uit het leven van boerin Jo Stouthamer Smallegangen, die er vanaf 1939 met haar man Petrus kwam wonen.
Ze zijn opgetekend uit de mond van hun dochter Klazien. Klazien is enthousiast over de audiotour. Ook over hoe die werd ingesproken. In het Zuid-Bevelands dialect. Wel, het was niet de stem van mijn moeder. Maar het was de stem van een hele goede vriendin. Jopie Minnaert. En die doet dat zo natuurgetrouw. Dat ik mijn moeder eigenlijk in herkende. En hoe vond u dat? Toch tamelijk emotioneel. Het plaatst Zorgwijk in de geschiedenis eigenlijk. En ook het leven komt heel dichtbij daarmee. Toen ik voor het eerst die audiotour hoorde, dat vond ik zelfs emotioneel. Ja. Vooral wat mijn schoonmoeder en mijn schoonvader en mijn schoonouders hebben meegemaakt. Kort op elkaar, eerst een oorlog en direct daarop weer een watersnood. Het is onvoorstelbaar. Ja, hier stonden de koeien. En ja, toen de watersnood kwam, was er natuurlijk enorme paniek hier. Het water klotst tegen de dijk en komt hoger en hoger. Het geloei van de storm wordt steeds sterker. Midden in de nacht ben ik naar de zolder heen om de mesjes wakker te maken. Ik zei, doe je hoed me hou aan. Julder moet hier weg hoor, want water komt. De schuur stroomt daar vol. Peter is tegen iskoude water de koeien los te maken. De audiotour gaat aanstaande zaterdag op Open Monumentendag in première. Ja, het nazomeren is nu echt begonnen. De zon was meteen fel vanmorgen. De temperatuur kwam ruim boven de 25 graden uit. Lokaal zelfs in de buurt van de 30. Morgen hetzelfde verhaal. Iets warmer, iets minder wind. Donderdag ook nog. En daarna gaat de temperatuur iets omlaag, maar het blijft zonnig. En dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.